daar ben ik weer met een nieuwe video. En in deze video ga ik laten zien hoe ik plan en leer voor schoolexamens. Ik zit nu zelf in 5 HAVO, examenjaar dus. En ik wil je eigenlijk wel een kijkje geven in het proces van hoe ik nou eigenlijk leer voor die examens. Al zit je niet in een examenjaar, is deze video ook wel handig voor jou. Want eigenlijk zijn deze schoolexamens ook een toetsweek, alleen tellen ze mee voor het eindcijfer. Ik neem jullie dus gewoon een paar dagen mee in mijn routine daarin. Aangezien dit voor mij ook de eerste keer in mijn hele leven is dat ik schoolexamens heb en ook nog geen cijfers heb, kan ik je niet garanderen dat dit helpt. Maar je kan natuurlijk wel inspiratie van opdoen. En ik zou ook zeker, als ik de examens heb gehad, hier in de beschrijving neerzetten wat mijn cijfers waren. En natuurlijk in een van de volgende video's dat vertellen. Want dat is natuurlijk wel leuk om te kijken of deze manier van plannen ook resultaat heeft. Ik heb wel een beetje lang genoeg gepraat, dus laten we gewoon gauw gaan beginnen met deze video. Moment dinsdagmiddag en soms heb ik, als ik uit school kom, gewoon dat ik heel veel energie heb en dat ik denk oké, we gaan gewoon gelijk beginnen. Maar ik heb ook heel vaak van die dagen dat ik uit school kom en dat ik gewoon echt kapot ben en dat heb ik nu dus ook. Yes. Ik ga je laten zien hoe ik dit ga aanpakken, want ik moet en zal toch echt gaan leren vandaag. En ja, laten we dat maar gaan doen. Ik was om 2:50 uit en op dit moment is het 3:30. Ik had de hond al uitgelaten. Ik had mijn telefoon en alles al gecheckt beneden. Maar zoals je ziet loop ik dus weer naar beneden. Als ik moe ben en dus energie nodig heb, moet ik eerst altijd even bewegen. En natuurlijk ook even wat eten en drinken, want daar krijg ik ook energie van. Vooral door iets van fruit te eten voel ik me meteen al veel fitter, heb ik altijd. Go. Ik moet zeggen, ik voel me alweer wat fitter dan net. Puur omdat ik even naar boven naar beneden ben gelopen. Omdat ik een appel aan het eten ben, natuurlijk. Ik zal jullie even uitleggen hoe het bij mij zit met de schoolexamens. Misschien als je nu nog niet in je examenjaar zit, denk je van, waarom moet je voor examens leren? Je hebt natuurlijk aan het einde het centrale examen, dat is in mei. Dat telt voor de helft mee van je gehele eindcijfer. Na elke vakantie die we hebben, hebben we dus een soort van toetsweek met toetsen die dus eigenlijk al voor de helft meetellen van je eindcijfer. Bij sommigen heet het ook PTA's, bij mij heet het schoolexamen, misschien zijn er nog wel andere namen voor. Het is dus bijna herfstvakantie en voor en na de herfstvakantie zijn in principe schoolexamens. En nu heb ik het geluk dat ik maar één schoolexamen voor de herfstvakantie heb en de rest erna. Geschiedenis heb ik er dus voor. Ik geef je eventjes een kijkje in mijn planner. Ja, ik schrijf er altijd boven wat voor week het precies is. Dus hier zit dan, ja, schoolweek 1 zoals je kan zien. Ten eerste heb ik hier zo'n agenda gemaakt voor alle dingen die belangrijk zijn. Het eerste wat ik überhaupt deed, was even vooruit plannen en alle SE's in de planning schrijven. Zodat ik weet van oké, deze heb ik dan en die heb ik dan. Hier kan je even lezen welke SE's ik heb die week. Ik ga nu even laten zien hoe ik wiskunde inplan, want dat moet ik even gaan doen. Gisteren had ik dus al een soort van planning gemaakt, maar dit is veel te streng, want ik kan niet in één dag een hoofdstuk doen. Al moet ik zeggen dat me gisteren wel bijna gelukt is, maar als ik ook nog geschiedenis normaal wil doen, gaat het gewoon niet lukken met wiskunde. Dus dat gaan we even mooi niet doen. Ik maak eigenlijk per dag een to-do list, dat zie je hier ook weer terug. En dat ga ik nu ook weer doen. Dit zijn de hoofdstukken die we voor het SE van wiskunde moeten leren. Ik heb nu gewoon besloten dat ik 3 dagen over elk hoofdstuk doe. Ik denk dat ik dat op zich wel gewoon kan. Oh jongens, het is echt niet goed dat ik koekjes op mijn kamer heb, want dit gaat echt fout gewoon. Dit is zo op. Jam. Ondertussen heb ik muziek aan. Ik heb altijd muziek aan tijdens het leren. Zo heet de afspeellijst en zo heet ik op Spotify. Er zijn al super veel mensen die het volgen trouwens. Echt heel erg leuk. Ik ga lekker leren. Wauw, leuk. Het is nu ongeveer 5:30 geweest. Ik ga nu lekker naar dansen. Ik vind het fijn om eventjes zoiets tussendoor te doen in plaats van alleen maar te leren aan één stuk door. Nou jongens, ik ga naar dansen. Naar dansen? Ja. Voor.
Ik ben weer terug van dansen en ik zit weer in mijn kamer. Het is best wel gek, want op de een of andere manier heb ik soms periodes dat ik gewoon in de ochtend super goed kan leren. Dus dat ik vroeg opsta en dan gewoon heel veel doe. Maar ik heb dus ook periodes dat ik in de avond gewoon echt heel lang door kan gaan. De afgelopen anderhalve week ongeveer heb ik gewoon elke avond tot 12 uur geleerd. Ja, behalve dan in het weekend. Maar ja, dat ging eigenlijk super goed. En zolang ik gewoon minimaal 7,5 uur kan slapen, wat voor mij ongeveer wel genoeg is, vind ik het helemaal top. Dus ja, dat werkt voor mij heel goed. Alleen denk ik nu dat ik niet tot 12 uur doorga, omdat ik vandaag wel iets meer moe ben dan de andere dagen. Ik zal jullie even laten zien hoe ik voor geschiedenis leer. We moeten dus hoofdstuk 5 tot en met 9 leren en ik ben nu bij 8.4. Ik ga vandaag hoofdstuk 8 afmaken. Ik gebruik de samenvattingen die ik vorig jaar al had gemaakt van elke paragraaf. Dus dat is wel echt super fijn dat ik die gewoon heb bewaard. En vervolgens maak ik dus zelf nog korte samenvattingen met de belangrijkste punten. Ik heb dit dus in een week gedaan en het bevalt me eigenlijk heel erg goed. Dus ik ga nu verder en dan ga ik lekker dit hoofdstukje afmaken. Oké, wacht even jongens. Ik ben deze video momenteel aan het editen en ik zit dit stukje te kijken en ik denk van oké, ga niet samenvattingen maken als je al samenvattingen hebt. Ten eerste is het heel erg tijdverspilling. Ten tweede ben je gewoon precies hetzelfde aan het doen als wat je eerder al hebt gedaan, namelijk samenvatten. Als ik nu tegen mezelf had kunnen praten op dat moment, had ik tegen mezelf gezegd, ga gewoon uitlegfilmpjes kijken en de tekst herhalen in plaats van opnieuw dingen opschrijven, want het is tijdverspilling. Als jullie het einde van de video zien, dan snappen jullie ook wel waarom. Laten we maar weer gewoon teruggaan naar de video. Ik was om 10:10 uit. Toen ging ik naar huis en toen heb ik Duits gemaakt. Maar toen besloten we om spontaan naar een winkel te gaan om kleding te kopen. Dat was leuk, want ze hadden korting, dus we dachten yes, let's do that. En toen hadden we dat gedaan en toen gingen we nog even eten halen. Ja, dus we hebben lekker eten gekocht. Dus we hebben lekker broodjes gekocht en deze zag ik ineens, dus ja, ik dacht laat ik het meenemen. Oké, momenteel ben ik best wel in een productieve bui of zo. Ik ga nu gewoon gelijk aan geschiedenis beginnen. Ik ga de app op mijn telefoon aanzetten. We gaan beginnen. Inmiddels is het alweer zondag. Vannacht was ik tot 3:30 s'nachts bezig met het afmaken van de video die vandaag online staat. Maar ik was vandaag dus wel echt kapot. Dus ik heb heel de middag ongeveer geslapen en nu ben ik weer geschiedenis aan het doen. Hier krijg je toch spontaan gewoon echt een vibe van alsof je op het strand ligt. Dat mag ook wel met dit regenachtige weer buiten. Waar je gewoon echt spontaan verdrietig van wordt. Ik heb alles samengevat. Ik ben nu aan het herhalen. Samen met de samenvatting die ik eerder gemaakt had. En bijvoorbeeld ook dit soort dingen vind ik soms nog wel lastig te onthouden. Dus dat schrijf ik dan nog extra op. Zodat ik dat nog even als puntje heb van oké, ja, dat moet ik nog even doen. Tip voor tussendoor. Als je nu in 4 HAVO zit of 5 VWO of een jaar voor je examenjaar. Bewaar alle aantekeningen en samenvattingen die je maakt. Want uiteindelijk komt het gewoon precies hetzelfde weer terug als wat je moet leren. Want ja, dat is gewoon super handig om te gebruiken. Dus dat is zeker een tip. Goedemorgen jongens, het is vandaag maandag. Vandaag is het maandag en ik heb deze week maar 2 dagen officieel school. Maandag en dinsdag, want woensdag heeft iedereen van de school vrij geloof ik. Donderdag en vrijdag zijn de schoolexamens, die beginnen dan. En de rest is dan na de herfstvakantie. En ik zit al 2:50. En ja, dat is eigenlijk mijn dag vandaag. Daarna ga ik leren. En ja, daarna nog meer leren en nog meer leren. Dus dat wordt leuk, ja. Kijk de lucht, hoe mooi. Het is inmiddels 8:30. Ik heb dus een nieuw kanaal ontdekt en deze man is echt een legend. Het kanaal heet
wie, wat, wanneer? Vraagteken. Deze video's zijn echt top, oprecht gewoon. Het is zulke droge humor dat ik er gewoon echt om moet lachen. Ja, zoek je nog een fijn kanaal voor geschiedenis? Zeker even een aanrader om te gaan kijken. Ik heb ook zelf een afspeellijst gemaakt met video's die ik fijn vind voor deze examens. Het is een verborgen afspeellijst op mijn kanaal. Dus ben je benieuwd, klik in de link eventjes in de beschrijving. Als je ook in 4 of 5 HAVO zit, dan krijg je deze stof ook. Dus misschien kan dat jou helpen. Donderdag, de toets, officieel. Dit is echt al de 4e keer dat ik vandaag thee drink trouwens. Zo ziet mijn leersetting er op dit moment uit. Ja, dat was het weer, mijn levensverhaal. Oké, jongens, let's go strijden voor de laatste dag. Yes, we gaan weer verder waar we gisteren gebleven waren. Top, morgen heb ik examen. Het is zo'n 12 uur later, ik zit nog steeds op dezelfde plek. Yes, tussendoor heb ik natuurlijk wel gegeten en alles, dat snappen jullie wel. Maar er is één ding veranderd, namelijk het volgende. Ja, jongens, kijk eens, 50.000 abonnees. Echt bizar gewoon. Als je dan beseft hoeveel mensen dan je video's bekijken en reageren en alles. Dat vind ik zo leuk en zo gek om te beseffen eigenlijk. En om te horen dat schoolvideo's helpen en zo. Dus vind ik altijd zo leuk om te horen. Ik ben jullie heel erg dankbaar. Dat mogen jullie best wel weten. Dan ga ik weer verder leren. Yes, zoveel zin in. Woehoe. Dus jongens, het is inmiddels de volgende dag en ik ben nog even alles aan het doornemen wat ik geleerd heb. Ik ben echt doodzenuwachtig jongens. Ik ga nu naar school. Ik heb alles geleerd. Ik ken het oprecht echt wel heel erg goed. Dus ja, ik ben heel benieuwd hoe de toets gaat verlopen. Maar ik denk dat het wel gaat lukken en ik zie jullie daarna weer. Hopelijk nog levend. Yes. Ik heb goed nieuws en slecht nieuws. Het goede nieuws is dat ik nog leef. Het slechte nieuws is dat ik de toets echt... verknald heb. Ja, je ziet het aan mijn hoofd. Ik heb net gewoon echt gejankt. Oprecht gewoon omdat ik zo hard had geleerd. En ik dacht gewoon van dit kan niet misgaan. Ik wist alles. Maar ja, ik weet niet wat er allemaal gebeurde in mijn hoofd tijdens die toets. Maar dat die slecht ging, dat weet ik wel. Een van de oorzaken is sowieso dat ik gewoon examens van vorige jaren had moeten oefenen. Want ik had veel te veel tijd besteed aan het herhalen van alle stof en het stampen van de jaartallen. Maar ik weet sowieso nu al wat ik beter kan doen. En dat is gewoon veel beter oefenen. Maar dat gaan we zien in een andere video. Daar zit ik dan weer op mijn kamer. Een paar dagen later en ook een heel stuk vrolijker. Stel je hebt het ook dat je gewoon super hard hebt geleerd. Maar dat je de toets echt verpest. Dat was echt mijn leven in de derde gewoon. Dat had ik dus ook weer bij geschiedenis. Maar stel je hebt dat ook. Je kan heel lang gaan denken van oh ik heb het zo slecht gedaan. En ik baal er zo van. En ik had zo hard geleerd. En ja het is ook jammer. Je had hard geleerd. Maar je hebt in ieder geval wel je best gedaan. Meer kan je niet doen. Je kan ook kijken van wat doe ik de volgende keer beter. Dat het dan wel lukt. Ik heb nu bijvoorbeeld meteen dat ik denk van Oké, ik had die oefenexamens gewoon moeten doen. Want ik had gewoon veel te veel gefocust op het leren zelf. Op het stampen van de jaartallen. Die ik uiteindelijk door alle stress alsnog was vergeten op de toets. Wat ik ook ga doen is mijn toets natuurlijk inzien. Van kijk wat ik fout heb gedaan. En wie weet valt het resultaat wel hartstikke mee. Wat ik ook heb gedaan in de tussentijd is eventjes deze dingen besteld. Dat zijn examenbundels en samengevat dingen. Natuurlijk kan ik niet een hele toets leren met alleen dit. Maar ik denk dat het wel een handige aanvulling is. Dan gaan we nu nog even kaart strijden voor die andere examens. En hopen dat die wel goed gaan. Nou ja, dan wil ik jullie in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. Vond je het nou leuk? Doe zeker eventjes een duimpje omhoog. Vergeet natuurlijk niet te abonneren op mijn kanaal. Als je dat leuk vindt, als je er zin in hebt, doe dat dan vooral. Ja, dan zie ik jullie hopelijk volgende week weer bij een nieuwe video. Doei doei!